Wir laten dich niet in de steek. De volgende gast is natuurlijk ook al in de buurt. Want ja, normaal staat het vastelovensgezelschap Jokus met de nieuwe prins en zijn adjudanten bij ons op de bühne rond 11:11. Ja, we weten nooit precies wie laat het exact is. Maar met ons de vastelovend voor gans Limburg te openen. Ja, dat zit er ook niet in. Jokus hield zich rustig. De Jokushaan krijgt een jaar niet. We hebben wel voor Joekjes de 11e bij ons Roel Versleijen. Roel, welkom. Fijn dat ze hier wil zien. Zet dich neer voor ons kastje waar we allemaal die zorg in hebben gestopt. Misschien kent zich ons toch als voorzitter van de oudste nog bestaande vastelovensvereniging van Nederland een hert onder de riem steken. Zit dat erin? Dat zit erin, Tom. We hebben hier in de camera. Kijk, ik gewoon recht op de camera praten tegen al die vastelovensminnende Limburgers die vandaag geen niet op de markt in de stad van lol en plezier kunnen zien, om de zoepkoel, in het hart van ons eigen Jokersriek. En dat duidt als pin. Het is een maf jaar, het is een maffe vastelovend. En het vult een beetje wie Pasen zonder eikens of een kerstboom zonder, of een kerstmis zonder kerstboom. Maar dit is erger. Want vastelovend, dat is natuurlijk voor de meeste Limburgers is dat het oerfeest. Het feest waarin we samen het leven vieren. En dat missen we enorm. Dit jaar voor ons geen muts, geen kraag, geen veren. En zo moeten we een hoop missen. Maar er komt van alles en nog wat voor in de plaats. Allerlei schone kleine initiatieven. Ik liep gisteren door de bus hier. Er waren een hoop mensen die waren door de hond toe aan het loten, de kielevoet aan het loten. En die huren ze dan een vastelovensliedje zingen. Op televisie en op de computer. Er zijn allerlei online initiatieven. En ook vandaag neemt L1 ons samen met BBZ ons met een prachtig muziekprogramma ons mij een klein beetje door ons leidheer. Maar laat ons getruist zien, het volgend jaar is het weer vastelovend. Laat dat een belofte zien. En dan nodigen wij gans Limburg en iedere vastelovend vierende Limburger, die nodigen wij uit in de stad van lol en plezier, in het hart van het Jokersriek, om samen met ons de schone vastelovend te vieren. Nou is het vastelovend een beetje apart, maar toch in dat gemis heel erg samen. En ik zeg ook, vastelovend samen, ook dit jaar. Ja, we kunnen toch wel aftellen of kan of zo gaat. Ja, ik weet niet of dat gepast is. Zullen we op een gepaste wijze... Op een gepaste wijze gewoon weer zeutjes aftellen. aan. Want het is wel vastelovend. Zeutjes aan aftellen. Ja, we doen zeutjes Zeutjes aan. aftellen. We beginnen bij 11. De voorstuit met mij mee. We zien bij 11. 10. Ik hoor niks. 9. Spanning. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Vastelovend samen. Vastelovend samen. Vos Joekjes, dankjewel.